condoleer nogmaals en heel veel sterkte, licht en kracht. En vooral in deze beroerde rottijd die er momenteel over de wereld heen gaat. Daar hebben we allemaal mee te kampen, maar in ieder geval gecondoleerd nogmaals. En uiteraard doe ik een kaartje in de brievenbus. Van tussen 12 uur en 's avonds 7 uur. Ja, uitloop naar 7 uur. Wow! Omdat het vakantietijd is. Ja! Dat heb ik weer, hè. Een hele goede middag, lieve vrienden. Welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Het is vandaag maandag, geloof ik, toch? Ik weet het niet eens meer. Ik weet het echt niet. Ja, maandag. En de hoeveelste? 1 augustus. Ja, 1 augustus. En ja, nog allemaal in 2022 en we leven om 13:38. Ik kan al zometeen eten geven en de meisjes uitlaten. Ik kreeg vanochtend al een telefoontje van mijn lieftallige dochter Karin met een niet leuk bericht dat mijn aangetrouwde neef, die is afgelopen zaterdag overleden. En dat, ja... Kan je er ook nog allemaal bij hebben. Ja, niet fijn. Dus ik wens de hele familie van zijn kant en natuurlijk mijn nicht en de kinderen, et cetera, allemaal gecondoleerd. Ja, ik kwam niet veel bij jullie, dat was zeer zelden. Ik kwam wel meer jullie tegen dan het anders, zo in de stad. En was dat wel een praatje en altijd leuk en lief en aardig. Maar we kwamen bijna niet bij elkaar over de vloer. Maar ja, dat is ook niet nodig. Dat is totaal niet nodig. Maar in ieder geval, ik vind het heel erg. Dat, gecondoleerd nogmaals. En heel veel sterkte, licht en kracht. En vooral in deze beroerde rottijd die er momenteel over de wereld heen gaat. Daar hebben we allemaal mee te kampen, maar in ieder geval gecondoleerd nogmaals. En uiteraard doe ik een kaartje in de brievenbus. Ja, dus ik zou zeggen, lieve vrienden, dat heb ik dus weer. Maar zoals ik al zei, ik kan dan of je eten geven, want die wil eten. En met meisjes uit en ik... moet het zonnescherm dicht gaan doen, want het wordt behoorlijk warm in huis. Ja, bij de poort is het trouwens 27 graden, dat is dan weliswaar buiten. En hoeveel graden het in huis is, weet ik niet. Het 22 valt toch wel mee. Maar in ieder geval, het voelt wel heter aan. Maar oké, ik heb meer te doen. Ik moet ook straks weer achter mijn pakket aan. Ik moet voor Mary even boodschappen doen. Ze heeft zelf haar gips eraf gehaald. Oh, ja. Ze had er al in 1 snede erin gemaakt. En ze had vandaag contact op moeten nemen met de gipsafdeling. Maar ze heeft het er gisteravond al eraf gehaald zelf. Ze heeft het aan het openbreken geweest. Want ja, ze was al bijna 3 keer erdoor gevallen weer, hè. Nou, ze wil niet ook andere delen breken. Maar ze zit wel met de voet nou iedere keer omhoog. Dus dat doet ze wel goed. Maar ja, of het nou zo slim is zonder gips verder te lopen, ik weet het niet. Maar ja, de tijd zal het leren. Ja. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, dat was weer heel wat nieuws voor jullie. Ik zou zeggen, geniet van je dag, doe het met een lach, probeer ik ook weer te doen. En gewoon verder gaan, hè, met leven, want zo is het nou eenmaal. Ze zeggen, geniet ze en tot later. Ja, lieve vrienden, ik heb mijn telefoontjes gepleegd. Want ik was er bijna eentje vergeten, maar ik dacht er in ene weer aan. Vorige week had ik mijn booster aan de lader gehad. En ik zou weg, ook naar Mary toe. En toen verbrandde ik mijn wijsvinger en mijn duim. Ja, waaraan denk je dan?
Aan je booster? Nou, nee. Maar ik had hem dus in de lader staan. En die plug die in de booster stopt. Dat, ja, ik noem het altijd zilverkleur. Roeststaal weet ik van wat voor materiaal. Maar het is zilverkleur. Dus ja, dat allemaal. Dat behoor je gewoon normaal bij te pakken. En het wordt wel eens een beetje warm, weet je wel. Maar dat, kan je, dat is niet erg. Maar hij was krokend heet. Dat ik gooide hem gelijk weer in, want ik verbrandde mij. Nou, dat wil je niet hebben. Dus ik durf hem nou ook niet meer te laden, dat ding. Maar dan komen ze pas 11 augustus en schrik niet. Schrik niet, ik schrok ervan. Ik denk, stel je voor dat het weer zo warm is. Regent, dat boeit het me niet. Van tussen 12 uur en 's avonds 7 uur. Ja, uitloop naar 7 uur. Wow. Omdat het vakantietijd is. Ja. Dat heb ik weer, hè. Maar ja, oké, ik heb mijn tas klaar op mijn schoot. Moet ik het nog dicht doen. Ik heb nog een tas klaar. Met allemaal lege flessen erin. Deze is voor Mary. Dat is allemaal van mij, maar ik wil deze er weer voor terug. Deze vond ik niet zo lekker. Nou, Karen en Roderick wel, maar ik niet. Ik heb liever deze. Dus dat gaan we weer halen. En voor Mary halen we die. Die wil een pak van 4 hebben, geloof ik. No bubbles. Nou, dat komt allemaal goed. Maar het is maar 19 graden buiten en ik krijg straks rijwind, dus ik doe mijn vest weer aan en mijn lange jas. Met lopen was het een beetje te warm, maar ik ga nou rijden. Ja, en in de winkel is het meestal ook weer kouder dan dat buiten is, vanwege die koelers allemaal. Dus ja, dat dus. Dus ik zou zeggen, geniet gewoon weer lekker mee. En ja, ik moet nog ook 2 kaarten halen, eentje uit Mary's naam en uit mijn naam, want het is mijn nicht en mijn aangetrouwde neef, was het. En ik moet toch een rouwkaart even halen. En Mary die kent bij toeval, ja, dat wist ik niet. Want die zat zelfs te huilen ook. Ik schrok en ik heb er hoofdpijn van. En ja, ik hoef niet echt te huilen. Ja, ik heb een klein traantje eventjes van oeps, ja. Maar hij was al ziek en ik vind enkel maar fijn dat hij nu in de hemel is en dat hij verder die ellende van de corona en dat achterlijke gebeuren niet meer mee hoeft te maken. En dat hij nou veilig is bij onze lieve Heer. En hij heeft geen pijn meer. Ja, toch? Ja. Het doet me wel verder pijn, hoor. Echt wel. Maar ik sta er een beetje anders erin, omdat ik al zoveel mee heb gemaakt. Ook mijn man heb ik verloren, et cetera. Dat weten jullie allemaal. Maar ik sta er een beetje anders in nou. Ja. Doet even zeer, maar huilen hoeft niet meer. Nee. Hij is nu op de plek waar hij vrede heeft. En geen pijn heeft. Ja, ga maar door. Wat kan je allemaal opnoemen wat je daar wel hebt en hier niet hebt? Ja, toch? Maar oké, okay, ja, hij laat wel kinderen, kleinkinderen en zijn vrouw achter, mijn nicht. Maar daarom, ik wist niet dat Mary ze kon, maar ja. De wereld is maar klein, zeggen we dan. Ja, toch? Ik heb het nooit over mijn familie, want de familie, er zit een breuk in. Dus ja, ik kan wel met ze praten enzovoort, maar we komen niet bij elkaar over de vloer, nee. Maar ja, oké, okay, toch wonen we op een steenworp afstand, hoor. Ja. En dus woont ook hier in het centrum, winkelt aan de andere kant weer. Ik woon aan deze kant, zij aan die kant. Dus ja, maar oké, okay, lieve vrienden, ik ga eventjes mijn jasboel aandoen en dan ga ik eerst naar de Vibra 2 kaarten halen. Dan moet ik doorstuiven naar een bank op het hoekje bij Albert Heijn of Albert Heijn in. Maar die automaat is 9 van de 10 keer leeg. Ja, ook dat. Maar oké, okay, ik zie wel hoe ik aan geld kom en dan merken we het wel weer. Ik zou zeggen, geniet van jullie dag. Doe het met een lach, probeer ik ook weer te doen. Want we gaan ook weer gezellig naar Mary toe, die de gips eraf heeft gehaald. Ja, hoe is het mogelijk? Tot straks maar weer. Can you stay close to me?